even naar beneden komen hoor. Maar dat is een beetje vervelend, want nu zijn mensen naar boven gegaan, dus geen zitplek hebben, dus blijf alsjeblieft even zitten. Er wordt boven ook gecontroleerd, zeker. Voor mensen die boven zitten, er zijn mensen weggegaan, dus een hele fijne plek beneden. Maar dat is wel nu afgelopen met het geweld, van boven naar beneden. Ja, kijk of het een plekje is, stuur maar wat mensen naar beneden anders. Dat zijn mensen naar boven gegaan. Kijk, die beneden zitten toch een stukje fijner. Dus we gaan nog even één keer oefenen. Straks gaat jullie welkom heten. Dan gaat de uitzending op beginnen. Zeg, dames en heren, welkom bij Keep It Live. Wat zeggen jullie dan? Het kan niet echt veel beter. Anders sturen jullie weer. Welkom bij Keep It Live. Wat zeggen jullie? Jij wil meedoen, hè? Ja, ik zag je stil zijn. Er was een tijd tikt. Wat ben je dan? Ik voel me eigenlijk precies hetzelfde als op maandagavond. Ja. Dank u. Muziek wordt
Ja, dames en heren, applaus voor Wiebe. Ja, hallo. Welkom allemaal. Welkom allemaal bij Hyper Up Live trouwens. Kijk eens aan. Hallo. Ik ben Jacco de Boer. En welkom bij de Game of Thrones pubquiz. Wiebe blijft de rest van de avond nog bij ons, want er komen nog natuurlijk muziekvragen. Amarant, zullen we even gauw de spelregels gaan doornemen? Ja, we hebben een aantal belangrijke spelregels. Nou, een aantal hebben we al even doorgenomen. Maar heeft iedereen een teamnaam? Dat is belangrijk als je straks toch met die vette prijs naar huis wil. Dat we weten wie jij bent en dat jij weet wie jij bent. Minimaal 1 persoon per team. Maximaal 4 personen per team. Nee, maximaal maakt niet uit. Alleen de prijs blijft voor 4 personen naar Noord-Ierland. We hebben een aantal vragen. Oh nee, eerst nog heel belangrijk. We willen natuurlijk dat alles eerlijk gebeurt. Dus ruim je telefoon op. En ook die smartwatches, mocht iemand ze hebben. En er wordt ook streng toezicht gehouden door onze politieagenten. Oortjes, denk erom. We willen geen vals spelen. En nou ja, mochten we toch iets zien, dan ben je gewoon gedisqualificeerd. Gaat alles over. En dan ga je naakt door de zaal. Shame, shame, shame. Ook dat, naakt door de zaal. We hebben een speciale jury, die zit achter in de zaal. Azing Waldhaus, even een applaus. Applaus voor de jury die ook verantwoordelijk is voor de vragen. En Azing heeft een mopje meegenomen, dat zien jullie wel. Die heeft de speciale Game of Thrones. Ja, ik heb een speciale. Ik heb de House of Starbucks. Heb ik een beker van mee. Ja, Azing, even een vraag. Een antwoord is daarover te discussiëren? Nee. Nee. Over antwoord is niet te discussiëren, tenzij hier iemand het echt heel erg zeker weet dat het fout zit. Dan kunnen we er tot in de holst van de nacht over doorgaan, maar dan mis je Ajax. Ja, het is gewoon goed of fout. Dit is een programma, pubquiz, eerste helft Ajax Tottenham. Dan gaan wij alles nakijken, dan is de uitslag, dan zijn de tweede en derde helft. Zijn jullie daar wel klaar voor? Want we gaan nu beginnen. Pennen in de aanslag. Het gaat in moordend tempo. Let's go. De allereerste vraag, dames en heren. Wat komt er naar Valar Morghulis? Wat komt er naar Valar Morghulis? Ja, nu krijg je dat sommige teams zitten bij elkaar aan tafel, moeten zacht spreken. Ja, je moet mooi. het niet gelijk verklappen. En u moet even, thuis kunt u ook natuurlijk meespelen. He, schrijf gezellig mee. We nemen straks in de rust van de wedstrijd nog de antwoorden door. Ja, dames en heren, gaan gauw door naar de volgende vraag. In de allereerste aflevering onthoofdt Ned Stark een man. Waarom? In de allereerste aflevering onthoofdt Ned Stark een man. Waarom is dat? Net kennende was dat heel gerechtvaardigd ook. Ja, van Ned was zo'n rechtvaardige man. Maar waarom? Echt tot vermoeiend toe. We gaan naar de volgende vraag. Vraag 3. Maak deze quote van Littlefinger af. Chaos isn't a pit, it's a... En wat komt er dan? Chaos isn't a pit, it's a... Ik zie vraagtekens op hoofden. Ja, sommige tafels grote vraagtekens, andere tafels hele, kijk hier, hele zelfverzekerde blik. Ja, zelfverzekerde blik. Hier bij deze meneer, ja. Vraagtekens kan niet bij deze vraag. Oh, We gaan moet je weten. naar de volgende vraag. What do you say to the God of Death? Die weten we. Opluchting bij verschillende tafels. Die weten we. De eerste vraag die ze goed hebben. Dan gaan we door naar de volgende vraag. Wie vermoordde Robb Stark? Ja, voor de mensen die niet zo ver zijn, helaas een spoiler. Wie vermoordde Robb Stark? En ik zou zeggen, blijf opletten, want we geven nog een hint straks. Dus mocht je deze niet weten, blijf goed opletten. De volgende vraag. Wie is de Onion Knight? Wie is de Onion Knight? Oh, Varian. Grut vraagteken. Ja, dit is toch basiskennis, zou ik zeggen. Hè? Ja, toch wel? Of niet? De volgende vraag. Dit is het tempo wat we aanhouden. Wie is de Red Woman? Dus we zijn op zoek naar de naam van het personage. Hè? Ja. Niet naar de actrice, maar de naam van het personage. Hoe je het ze in de serie. Ja, wie is de Red Woman? En die moet het ook goed schrijven. Ja, zeker. Ja, Je moet het goed spellen. Spelfout Een en tellen. spelfout Als is het erop fout. voorkomt. De volgende vraag. Wie is de Queen of Thorns? Wie is de Queen of Thorns? Wordt daarboven goed toezicht gehouden, Marianne?
Mooi. Ja, zit allemaal achter je, hè? Je hebt ogen in het achterhoofd. Ja. We hebben natuurlijk toezicht dat er niet wordt vals gespeeld. De volgende vraag. Wie is de boel? Wie is ook alweer de boel? Droculis. Wie is de boel? Ja. Dat is weer zo'n instinker, hè? De volgende vraag, nummer 10. Wie is de false king? Wie is de false king? Is hier boven bijna iemand flauwvallen? Oh, nou al? Ja, die zakt helemaal in elkaar. Die Dit zijn vals- van die vragen dat je denkt, ja, ik weet het, maar wat is het ook alweer? De loeder, volgens mij, die false king. Wie is de false king? Dan geef ik even iets extra bedenktijd, maar ook maar ietsje. Volgende vraag. Wie is Little Bird? Wie is Little Bird? Dat moet je weten als je maandag hebt gekeken. Ah, het is bijna zo stil als toen bij Winterfell, toen de White Walkers in aankomst waren. Vraag 12. Wildfire kan je alleen blussen met... Wildfire kan je alleen blussen met... Ik ben ook benieuwd, zou het ook helpen als je de boeken allemaal hebt gelezen? Zou dat ook helpen? De vraag gaat trouwens over de serie, hè? Wat er in de serie ook te zien is. Ik wist het net trouwens. Volgende vraag. Waar is Heartsbane van gemaakt? Hartsbeen. Waar is Heartsbane van gemaakt? Ja. Wie hebben er nog het volste vertrouwen in? Ja, het gaat even Kijk eens hier, Ja, hè? daar, hier, Ja. daar. Goed zo. Mensen zitten Daarboven vol ook. met Ja, jongen te schreeuwen. Ja, je Daar doet. ook nog. Dit wordt spannend, mensen. Dit Leuk. wordt spannend, geweldig. Ja, dan de volgende vraag. Waar is Heartsbane nu? Waar is Heartsbane nu? Ja. Waar is Heartsbane nu? Goed, deze laatste is een hele gemene. Dat zeg ik er vast bij. Dat mag ik wel zeggen. Amarins. Ja. De muziek. We hebben net natuurlijk al even de begintune gehoord. Hartstikke mooi. Er wordt meer mooie muziek gemaakt. Gaan we even naar luisteren. En er komt een vraag achteraan. Let goed op wat je hoort. Er komt een vraag over de muziek die je zo gaat horen.
filmmuziek, hè? Daarvoor had ik even een kaartje erbij van Ramin Djawadi, de componist. En heel mooi vertolkt door Wiebe. Prachtig, jongens. Het is natuurlijk belangrijk dat alles er een beetje uitziet zoals het er in Westeros hoort uit te zien. Hè? Behalve natuurlijk de ene koffiebeker van de week doen ze dat allemaal helemaal volgens de regels. Wat ook betekent dat de pianomuziek lang niet aan de orde was in Westeros. Nee, was verboden. Tot een bepaald moment. Ja, En daar dat gaat de vraag konden over. we hier horen. Daar gaat de muziek over. Daar gaat deze vraag over. In welk seizoen was er voor het eerst piano te horen in Game of Thrones? Iets minder zelfverzekerd nu aan deze tafel. En dat was dan deze muziek. Ja. Het was deze muziek. Het was toen ook voor het eerst dat er piano te horen was. Blijkbaar was hij toen toch uitgevonden op enig moment, ook daar. Ja, toen mocht het. Fluit mag ook niet van Game of Thrones. Ze willen het niet van deze wereld middeleeuws hebben. Volgens mij. Voor de volgende vraag hebben we een hele bijzonder hulpattribuut. Daar komt ze aan. Applaus voor ons model, bodypaint model. Ja, en de vraag die daarbij hoort is welk huis wordt uitgebeeld op deze prachtige dame? Ze gaat even rondlopen. Ja, Neem je laat maar tijd even zien. natuurlijk voor deze Laat maar even ingewikkelde zien. vraag. Kan Even iedereen goed het zien? kijken, ja. Even goed omdraaien nog. Welk huis, which house, wordt hier uitgebeeld? Kijk Welk goed. huis? Ja, ze komt bij alle tafels langs. Kunnen jullie het boven ook goed zien? Ik hoop het, ja, kunnen het goed zien, zeggen ze. Zo. Hebben jullie het al goed kunnen zien? Misschien nog even hier tussendoor. Ja, daar heeft iedereen het gaat goed nog kunnen een zien? omhoog. Iemand wil nog even Oh, wacht, daar nog zien. even. Ja, daar, ja. Die tafel. Nog even een keertje Ja, extra alleen kijken om te raden, hè? Ja. Ze komt nog een keer terug en ze is niet de enige vanavond. mooi. Dus, goed, even geweldig applaus, Applaus. voor ons eerste bodypaint model. Dank. Dankjewel. Zo, nog een laatste blik. Wow, Kijk. Kijk eens. Nou, we Mooi. gaan een beetje door op dit thema met de volgende vraag. Krijg Ja. een foto te zien. Kijk, thema. Ja. En de vraag die daarbij hoort is, van wie zijn deze borsten? En ook hier geldt weer de naam die vertolkt wordt in het programma en niet de naam van de actrice in het dagelijks leven. Nee, het dat wou je zeggen, personage. Azing, toch? Ja, klopt. Ja. Personage. Ja. Van wie zijn ze? Van wie zijn deze prachtige borsten? Ja, dat is een makkie. Volgens mij was deze echt makkelijk. Ja, als je dit niet weet, hè, Als je dit niet weet, dan... En door. Dan gaan we naar de volgende foto met dezelfde vraag. van wie zijn deze? Kijk, deze Van wie zijn hier, deze ja, borsten? wordt gelijk herkend hier. Wordt gelijk Sta ik herkend. ervoor? Van wie zijn deze? Het personage. Hoe heet deze dame in Game of Thrones? Is lastiger deze? Of we hebben hier een... Hebben die kip? Ja, op naar de Ja, volgende. op naar de volgende. Nou, nog een keertje. Ja, ik zie toch een haarlok die iets verraadt. Maar van wie zijn deze borsten? We moeten stoppen met hints. Oh, sorry. Nou ja, dat kan toch iedereen zien? Van wie zijn deze borsten? Geen spelfouten. Nee, geen spelfout. Dat is belangrijk. Mooi. Iedereen heeft hem, ja? Zullen we verder? Van de borsten gaan we over op de billen. We hebben het over mannenbillen. Mannenbillen. Een ronde mannenbillen. Mannenbillen. Dit zijn mannenbillen, ja. Ja. Nou, Zijn ze ja, mooi of niet? Je ziet niet zo goed, maar hij heeft wel echt aan deze kant zo'n mannelijke inham. Maar dat zie je niet zo goed. Hij moet eigenlijk ietsje lichter. Het zijn mannenbillen. Van wie zijn deze mannenbillen?
Ze dampen. Had je dat gezien, Jacco? Dampende billen, De ja. mannen willen dampen. Ja. Heb ik ook heel vaak, hoor. Ja. De volgende. We gaan naar de volgende foto. Wederom een paar mannenbillen. Dus niet de vrouw, hè? Nee, er staan ook vrouwenbillen op, maar daar vragen we niet naar. We vragen naar de eerste persoon op de foto. Wederom de vraag wiens billen. Zie je de scène weer voor je? Ja, toch? Ja, Janneke, kijk even goed. De barvrouw wil het ook allemaal even heel goed kunnen zien. Is ook gek op mannenbillen. Ja. Volgens mij hebben we hem, hè? Volgende. Oh ja. Nou, nog een keer mannenbillen. Nog een keer mannenbillen. Nog een keer mannenbillen. Van wie zijn deze billen? Dit was ook zo'n leuke scène. Je kan ook naar de omgeving kijken. Je kan ook naar iets anders kijken dan de billen. Misschien Ja, deze scène zou aan misschien de iets ruimte kunnen kan je het verraden. zien. Ja. Volgens mij heeft iedereen iets opgeschreven. Ja, we kunnen door. Hier zien we een jongeman en bij deze meneer is de vraag: welk beroep heeft zijn vader? Welk beroep heeft zijn vader? Niet voorzeggen? Ik hoor iemand iets zeggen. Welk beroep heeft zijn vader? Wie is nog steeds heel zelfverzekerd als team? Ja, alles goed nog? Oh, Jeetje, moet wauw. je Oké. kijken. Oké dan. Boven ook, hè? Gaat goed, hè, mannen en vrouwen? Keurig. Een Nou mens? ja, Doe maar. we gaan door. Oh ja, wat is haar beroep? Deze prachtige dame, wat is haar beroep? Deze scène weet ik ook nog. Ze zat achter op een kar. Mag ik dat allemaal niet zeggen? Oh, sorry Jacco. Ik zeg helemaal niks. Wat is haar beroep? We gaan door naar de volgende foto. Wat zit er in deze pie die Walder Frey krijgt geserveerd? Wat zit erin? Wat zit erin? Wat zit er in de pie? Nou, dat weten we. Of we hebben iets opgeschreven. De volgende. Dit is Hannah Waddingham. Maar wie speelt zij? Ja. Ja, dan moet je even goed kijken, hè? Wie speelt zij? Hannah Waddingham. En de volgende vraag. Wie is dit? In de serie. Ook Dus- het karakter wat ze speelt in de serie. Ja, dat moet je toch gewoon weten. Hè? Easy. We gaan weer naar een muziekvraag, volgens mij. Ja, we gaan weer luisteren. Luister goed.
Ja, geweldig. Dankjewel, Wiebe. Geweldig. Ja. Wellicht heb je het herkend. De vraag luidt dan ook: wat is de titel van deze muziek? Wat is de titel van deze muziek? Niet Shazammen. Dat kan al niet meer. Wat is de titel van deze muziek? Nou, denk er nog heel even over na. Ondertussen ben ik benieuwd. Azing, wat is voor jou nou eigenlijk de magie van Game of Thrones? Waarom is dit zo'n prachtig programma? Nou, dat hangt een beetje vanaf welk seizoen je precies bedoelt. Oh, Maar het is een prachtig programma omdat het ontzettend goed verteld is. En het is heel erg verrassend. Het is echt en heel verrassend. En jij gaat echt voor het verhaal. Niet al dat bloot en bloed. Ja, en het bloot, het verhaal het bloot, seks, geweld, politiek. Dat heeft Francis Ford Coppola ooit gezegd. Dat zijn de ingrediënten van elke goede film. Okay. En dat geldt dus eigenlijk ook voor Game of Thrones. En het verveelt niet? De vraag aan het eind van dit seizoen nog eventjes. Oké. Goed. We hebben weer een bijzondere dame. Geef haar even applaus. En de vraag is wederom: welk huis is dit? Welk huis is dit? Dankjewel, komt u maar. Loop even goed rond, zodat alle tafels je goed kunnen zien. Welk huis is dit? Lukt dat er tussendoor? Ja, kijk, zo kan iedereen het goed zien. Welk huis is dit? Welk huis? Kijk goed, voor je het weet is ze weer weg. Ja, neem de tijd. We zijn prima op schema. Kan iedereen het goed zien? Welk huis is dit? Ja, kom hier maar even tussendoor. En nog een keer zo om. Welk huis is dit? Wat wel leuk is om te weten, is dat de hond van Azing heet Khaleesi. Net als in de serie Undercover. Daar kunnen we ook wel een keer over 8 jaar een pubquiz over doen. Zo, nou als je nog even boven gaat staan en nog even omdraait, zodat iedereen nog goed kan zien. Welk huis is dit? Hebben we dit allemaal kunnen zien? Dank u wel. Applaus voor onze body painter model. Ja. We gaan nu even naar een paar videovragen. En even kijken hoor. Ik denk dat deze vraag gaat over een van mijn favoriete karakters. En samen met Azie mocht deze quiz samenstellen. Dus ik kon het er mooi infietsen. Zoals je ziet aan mijn t-shirt, ik ben van House Lannister. Zijn er nog meer Lannisters in de house? Wie zei dat boe? Strafpunten. Dames en heren, een eerbetoon aan een Lannister die helaas niet meer onder ons is. Hij wordt gemist. May I present my lord father, Tywin, son of Tytos of House Lannister, Lord of Casterly Rock, Warden of the West. This is the Lord Hand, Tywin Lannister. Lord Tywin. Baelish. I am the king's hand. My place is here. Thank you, your grace. The house that puts family first will always defeat the house that puts the whims and wishes of its sons and daughters first. There'll be no more discussion on the matter. Good man does everything in his power to better his family's position. Give us the room. I'm in this world a little while longer. Not you. Not you. To defend the Lannisters, to defend my blood. Tyrion. The future of our family will be determined in these next few months. This will be my last war. Win or lose. We could establish a dynasty that will last 1,000 years. We'll ride at nightfall. Have you ever lost before? Do you think I'd be in my position if I'd lost a war? The wolf rushes into the lion's jaws. So be it. I am the king. You really think a crown gives you power? Any man who must say, I am the king, is no true king. Wisdom. Yes. Wisdom is what makes a good king. Yes. If another house can seize one of our own and hold him captive with impunity, the battle is over. No longer a house to be feared. We have won. The Lannisters send their regards.
7 kingdoms united in fear of Tywin Lannister. Rare enough thing. A man who lives up to his reputation. I need you to become the man you were always meant to be. I am Queen Regent, not some brood. You're my daughter! You will do your duty. Years and years of lectures on family and legacy. Did it ever occur to you that your daughter might be the only one listening to them, not Jaime or Tyrion? For 40 years I've tried to teach you. Go. And you haven't learned by now, you never will. So that's why you did it. To save lives. To end the war. To protect the family. How can someone so consumed by the idea of his family have any conception what his actual family was doing? I've always hated Tyrion. He killed his king. As did I. I saved your life so you could murder my brother. I demand a trial by combat. You knew I didn't poison Joffrey, but you sentenced me all the same. Tyrion Lannister, you're hereby sentenced to death. And not anyone, why me? Why? Enough. You're my son. You're no son of mine. I am your son. I have always been your son. Your mother's dead. Before long I'll be dead. All of us dead. All of us rotting in the ground. It's the family name that lives on. Not your personal glory, not your honor, Beloved siblings. but family. It's all that lives on. Ja. Ik heb kippenvel hoor. Ik heb kippenvel. Hier nog meer. Ja, hier ook. Ziet ja, hij daar nou op het huske, Jacco? Hij toen ziet dat huske, toen ja. Tyrion daar Ja, aan kwam? Amarens is nog niet zo ver. Ja, voordat we naar de vraag gaan, even Aasing, die Tywin Lannister, dat is toch wel een fantastisch, krachtig, geweldig autoritair karakter, hè? Wat Ja, vind het jij? is eigenlijk de vader die iedereen nodig heeft. Leg eens uit. Nou ja, een krachtige man, hard voor zijn familie. Hij weet wat hem te doen staat. Hij is rechtvaardig als het moet, maar niet altijd. Hij drinkt een hoop. Dat doet die hele familie overigens. Ja. Dus eigenlijk, ja, ik begrijp al die mensen niet die zo net boer riepen toen er over de Lannisters gepocht werd. Want het is natuurlijk een familie waar je allemaal wel deel van zou willen uitmaken. Kijk eens Ga aan. maar eens in je eigen hart kijken, dan zeg je ja. Ja. En wat vind je van de acteur, hoe hij in deze serie zijn rol Charles vertolkt? Dance. Ja. Charles Dance is fantastisch. Hij kan ontzettend minachtend kijken. En dat doet hij hier dan ook een groot deel van de tijd. Charles Dance is een fantastisch acteur. Dat, Ja. dat is altijd. Er Ja. zitten een aantal werkelijk fantastische acteurs in. Dat is ook een van de charmes, dat vroeg je zo net, Ja. van de serie. Er zitten echt werkelijk fantastische acteurs in. En ze kunnen allemaal dood. Ja. Dat is het interessante van die serie. Juist. De vraag die hierbij hoort is: welke Stark was bij Tywin Lannister in de leer? Welke Stark was bij Tywin Lannister in de leer? Ja, zo'n oprechte, altijd maar goeddoende, EO-achtige Stark in de leer bij een Lannister. Ja. Ik zie wel hoe al mooie invulde formulieren, hoor. Ja. Ik denk, net als mij, je hebt een heel soort krast. Oh, spannend. Hou het leesbaar. We gaan naar een volgend fragmentje. Dan moet u echt heel goed opletten. Allemaal, let op. Het is niet uit de serie, maar een outtake. Come on, everybody. Hij is prachtig, hè? Dat is prachtig, ja. De vraag is: bij welke gebeurtenis hoort deze outtake? Bij welke gebeurtenis hoort deze outtake? Ook op spelling wordt gelet. En je hebt natuurlijk, denk ik, ook bij dit soort hele grote, populaire series, dat er van alles over het internet gaat. Met
blunders en missers en grappige filmpjes. Dat is natuurlijk ook wel leuk, hè? Ja. Je krijgt er een hele, bijna gemeenschap omheen, hè? Nou ja, kijk om je heen. Ja. We gaan naar de volgende vraag. Dat is weer een fragment. Ook heel goed opletten. You're a witch. You're going to hurt him. I see a darkness in you. And in that darkness, eyes staring back at me. Ja, en wat zegt ze nu? Jullie kunnen kiezen. Dit is de enige meerkeuzevraag. Wat zegt ze? Zegt ze brown eyes, blue eyes, green eyes? Zegt ze brown eyes, green eyes, blue eyes? Zegt ze green eyes, brown eyes, blue eyes? Of zegt ze blue eyes, brown eyes, green eyes? Welke zegt ze? Welke van de 4? Als je dit weet, dan ben je wel echt knap, vind ik, hoor. Ja? Wat Jullie vonden zegt het ze? makkelijk. Nee, niks verklappen natuurlijk. Ja, wat zegt ze? Welke van deze? Nou, volgens mij Zegt ze brown eyes, blue eyes, green eyes, brown eyes, green eyes, blue eyes, green eyes, brown eyes, blue eyes, blue eyes, brown eyes, green eyes. Welke is het, dames en heren? We gaan volgens mij weer naar muziek. Ja. Let op. Dit is de moeilijkste muziekvraag. Luister goed. Juist, prachtig hier, prachtig. Nou, dan luidt de vraag: bij welk kasteel hoort deze muziek? Ik zei, goed opletten, hè? Dus bij welk kasteel Hij hoort zei het nog deze zo. muziek? Welk kasteel hoort deze muziek?
volgens mij gaat het best goed hoor, Jacco. Ik heb even langs de briefjes gelopen, maar mensen vullen best in ieder geval dapper in. En doen ook goed tas erop, ademen erop, zodat de Nou, vraag eens even aan mensen hoe het is gegaan, voor we naar de laatste vraag gaan. We zijn bijna bij de laatste vraag. Hoe is het hier gegaan? Ja, goed. Ja, ik kan niet anders zeggen, gewoon goed. Appeltje eitje. Ja, eigenlijk wel. Wordt wel veel gekrast voor een appeltje eitje. Ja, maar het moet wel even goed worden opgeschreven. Oh, de spelling is... Ja, precies. Echte fans dus, dat het makkelijk was. Ja? Ja? Ja, echte fan? Ja, zeker, ja. Wat is voor jou de magie van dit programma? De heftigheid, de emotie, het drama. Ja, gewoon die hele combinatie van alles, ja. En wat nou als het straks is afgelopen? Ja, dan gaan we op vakantie. Naar Ierland, hè? Ja, ja precies. Hey, en hoe is het hier gegaan bij jullie? Allemaal goed tot die laatste. Die is een beetje... Ja, en de allerlaatste komt nog, hè? Ja, nou ja, die wordt wel makkelijk. Dat gaat lukken. Maar ja, gewoon vol vertrouwen dus ook. Ik hoop het. Ook echte fans hier? Ja, zeker. Zeker. Vanaf het begin of later aangehaakt? Vanaf season 2 denk ik wel. Ja. Je hebt al 5 keer gezien, toch? Waarom 5 keer? Ja, om het nieuwe seizoen start moet je alles weer even bekijken, toch? Ja, jij doet, als het volgende seizoen start, begin je eerst er bij 1 om er even lekker in te komen. Ja. En wat doe je dan nu straks als het is afgelopen? Ja, er komen pre-sequels, toch? Ja, jij bent er vol van overtuigd dat er van alles toch nieuws wel weer zal komen. Ja, dat komt er sowieso. Zo'n grote serie, dat verdwijnt niet in 1, 2, 3. Wat denk jij daarvan, Azing? Komt er een vervolg op het eind? Nou, er komt niet een vervolg, maar er wordt kennelijk wel gewerkt aan een soort spin-offs. Ik heb geen idee wat dat wordt, maar dat is een beetje Star Wars-achtige aanpak. Die showrunners zelf, die gaan met Star Wars bezig, heb ik begrepen. Maar met een van al die Star Wars-vertakkingen. En hier komen mogelijk ook vertakkingen. Ja, je kunt natuurlijk alle kanten op in Westeros en Essos. Er zijn nog heel veel meer verhalen te maken. Maar die moeten natuurlijk wel weer even populair worden. Mag ik even een vraag doen? Tuurlijk. Hey, wie hebben van jullie eigenlijk allemaal, voordat dit laatste seizoen begon, de hele serie nog een keer bekeken? Dat interesseert me altijd wel, wie die moeite neemt. Boven allemaal handen, hier ook. Ja. Mensen, ik kan je zeggen, ik ben jaloers op jullie. Waar haal je de tijd vandaan, man? Ik zou het ook heel graag hebben gedaan. Nou, waar haal je de tijd vandaan? Nou, we deden er een half jaar over. Oké. In het weekend. Dat. Oké, maar mensen, je moet toch ook andere dingen... Ik bedoel, voor elke serie die je kijkt, mis je de 10 andere. Weet je wel? Dat gaat de hele tijd maar door. Je moet Peaky Blinders misschien nog zien en True Detective en noem ze maar op. Die vreselijke Star Trek Discovery kun je overslaan, dat was niks. Ja, maar ik bedoel, ik heb hier 2 mannen die heel graag iets vertellen over hun fanatieke kijkgedrag. Hier vooraan. Wacht. Even vragen wie bij de première was in Amsterdam. Wat zei je, wie was er? Wie was er bij de première in Amsterdam? Ik begrijp dat jij graag wilt vertellen dat je er bij de première was. Ja, ik in vraag Amsterdam. jou dus. Ja. Jij bent zo mooi bezig. Dus. Laat ik dat eventjes unspoiled doen. Wie was er bij de première in Amsterdam? Nou, niks zeggen. Niemand. Weet niemand. Oh. Nou, wat wij waren bij de première. Maar mensen, waarom ook? Hij was het toch hoor, dit was een soort mopje. Oké, want ik ken een paar mensen die zo fanatiek zijn dat ze eigenlijk liever niet met andere mensen ernaar kijken. Bijvoorbeeld. Oh, dat heb jij? Vertel eens, wat is dat? Ik kijk gewoon liever alleen. Maar waarom? Tenminste, gewoon lekker thuis. Ja, maar waarom? Ja, waarom niet? Ja, vind ik gewoon plezieriger. Ja. Zijn er mensen die naar de kaartjes hebben gekocht voor de bioscoop? Nee, ik was te laat. Oh, te laat. En ja, echte fans doen dat misschien ook niet. Hè? Dan gaan andere mensen de popcorn doorheen kauwen en zo. Goed. We gaan naar de laatste vraag. En daarvoor mag ik weer even naar achter. Om iemand op te halen. Ja, de vraag luidt wederom. Blijf hier maar even staan. Dan loop ik vast bij de trap naar beneden. Dan kan je ook veilig naar onderen. Zo, jongens en dames. Welk huis is dit? Loop even goed rond, zodat iedereen kan kijken. Doe het rustig aan. Ga alle tafels langs. Welk huis is dit?
Welk huis is dit? Kijk. Kan iedereen het goed zien? Welk huis is dit? Kunt u het boven ook allemaal zien? Vast wel, hè? Welk huis is dit? Zo, helemaal goed. Nou, zie je, welk huis is dit? En kom maar mee, dan nog een keer voor het hele publiek hierboven. Welk huis is dit? Goed, nog even een applaus voor ons derde bodypaint model. Dankjewel. Dan roepen we de andere dames er ook weer bij. Want dit waren alle vragen. Dat betekent dat deze dames nu de formulieren gaan ophalen bij jullie. Komt u maar naar beneden. Geeft u uw formulier aan een van deze dames. Zij verspreiden zich over de zaal. Zo, ophakken, knap. Iedereen... Zo, en zij nemen de formulieren in en mee. Wat er nu gaat gebeuren, is dat de formulieren worden nagekeken door de jury en onze redactie. Dan gaan we zo meteen voetbal kijken. En in de pauze, rust van de voetbalwedstrijd Ajax-Tottenham, zullen we bekendmaken wie er gewonnen heeft. Zijn de formulieren van boven? Ja. Heeft iedereen zijn formulier ingeleverd? Pennen neer, pennen neer, pennen neer. Zo. Ja. Mooi. Goed. Tot zometeen bij de uitslag gaan plassen en we beginnen nu met de wedstrijd. En dan gaat nu de voorbeschouwing aan van de wedstrijd. Oh, nog even een foto.
Het is rust. Het is rust. Ja. Hier is hij. De check. De reis naar Ierland voor 4 personen met z'n 4 naar de Ieren. Maar voordat we bekend gaan maken wie er hebben gewonnen. En het is echt een enorme prestatie van de winnaar. Dat kan ik wel zeggen. Het de jury mij verteld. De jury daar, AC Woudhuis. Het was echt een bijna perfecte score, hè? Even je microfoon aan. Wacht, ho. Neem Stissen. Tuurlijk, ja. Het was een bijna perfecte score van de winnaar. Er zijn een paar vragen, had hij niet goed, maar het waren... Ja, we gaan eerst door de antwoorden, hè? Oh ja, nee, ik ga hem ook niet vertellen. Oh, mooi. Ik ga hem niet vertellen. Maar het had, ik zal maar zeggen, de meeste vragen goed. Ja. De meeste vragen goed. We gaan door de antwoorden. Even in hoog tempo, zodat we niks van de tweede helft missen. Hier gaan we, de antwoorden. Ja, vraag 1. Ja. Ja, wat komt er naar Vala Mobilis, Vala de Huis? Hey. Vraag 2. Dat was een makkelijke. Vraag 2. Was ook een makkelijke. In de allereerste aflevering hoeft Noord Stekkelman. Waarom? Hij was gedeserteerd, weggelopen, had zijn post verlaten bij de Night's Watch. Wie weet hoe die man heet? Will, ja. Ja. Maak deze quote van Littlefinger af. Chaos isn't a pit, it's a ladder. Ja. Daar gaan we. What do you say to the God of Death? Not today. Makje. Ja. Had iedereen goed. Makje. Volgende. Wie vermoordde Robb Stark? En let op, we hebben het een paar keer gezegd. De spelling moest goed zijn. Er zijn mensen die hebben de vraag fout omdat ze het niet goed geschreven hebben. Dat telde mee. Volgende vraag. Wie is de Onion Knight, Sir Davis Seaworth? Wie is fan van Sir Davis Seaworth? Wie wil Sir Davis Seaworth als opa? Als vader? Als minnaar? Oh ja, hier, deze jongeman. Hier, ja. Volgende vraag. Wie is de Red Woman? Melisandre. 1L, 1S. Ja. 1L. 1L, 1S. 1S. Er zijn een paar op afgevallen op dubbel L of dubbel S, sorry. Ja, ja. Zo naar zijn wij, ja. Volgende. Wie is de Queen of Forms? Olenna Tyrell. Wie is de Bull? Gendry. En er waren zelfs sommige mensen die hadden beide achternamen van Gendry. Rivers en wat is die andere? Baratheon. Hartstikke goed. Wie is de False King? Joffrey Baratheon. Ja. Volgende. Wie is Littlebird? Sansa Stark natuurlijk. Wildfire kan je blussen met zand. Ja. Waar is Heartsbane van gemaakt? Valyrian Steel. En nu, de moeilijkste vraag. Ja, waar is Heartsbane nu? Dat weten we niet. Op het slagveld bij Jura voor het laatst gezien. Dat, Asi, vertel even, wat hebben we allemaal goed? We hebben eigenlijk... Wat zeg je? Nee, dat hebben we nagekeken. Hij lag niet op de brandstapel. Hij lag niet op de brandstapel. Het is onduidelijk waar het nu is. Maar we hebben ook alles goed gerekend. Dat schreef bij hem op het slagveld gebleven of zo. En ook een van de interessantste antwoorden was iemand die had echt van alles opgeschreven. En het ook allemaal weer doorgestreept. En uiteindelijk dus geen antwoord gegeven. Met andere woorden, weten we niet. Goed gerekend. Ja. Volgende vraag was... In welk seizoen was voor Espiano? Seizoen 6. Ja, bij die hele tempel die door lichten ging. Wat was dat mooi! Ik weet nog. Ik keek het met iemand die eerder had gezien. Ik zei, als dit nu niet doorgaat, dan wil ik nooit meer kijken. Ja, volgende. Ja, eerst was House Stark. De eerste dame, House Stark. Applaus. Dan de volgende. Ja, Melisandre natuurlijk. Ja, wie had het allemaal goed? Wie had het fout? Niemand, toch? Volgende. Ygritte. Zij heeft Jon Snow ontmaagd. Ja. Volgende. Natuurlijk Daenerys. Ja, dat wisten we allemaal. De billen. Jon Snow. Woe! Ramsay Bolton. Mensen die Ramsay met een E hebben geschreven, zijn af. Ja. Het moet met een A. Volgende. Ja, dit was Jaime Lannister.
Er waren best veel mensen die dachten dat het die oude gast was met die baard. Paisel. Ja. Een heleboel mensen hadden Paisel. Ja. Volgende. Slager, hè? Ja. De Butcher's Son. Volgende vraag. Prostituee. Of hoer, hebben jullie ook opgeschreven. Ja. Hoer Er is zijn ook 2 goed zoons. Sommige mensen hadden zelfs de namen van de zoons. Wat fantastisch. Ja, heel knap. Heel knap. Ja. Krijg je geen extra punten Zij voor, maar ik speelt vond het wel goed. Unella. Unella. Zij speelt Unella. Ja, Shay, ook bekend. Makkelijk. Ja, het was The Night King. Zo heet het dus. Zonder K ervoor. Er waren ook mensen die hadden de Night als Ridder King. Ja, het was House Greyjoy. Kijk eens aan, ja. Heel erg mooi. Mooi. Ja, Arya, hè? Als jongetje in de bediening was zij bij Tywin. Ja, de trial of Tyrion, de rechtszaak tegen Tyrion, et cetera, et cetera. Allemaal Hebben we goed allemaal goed gekeurd. gerekend. Rechtszaak, trial. Vraag 32, we zijn er bijna. Het was brown eyes, blue eyes, green eyes. Was een beetje een instinker. Was een beetje een instinker, want jullie hebben in 2 afleveringen geleden... Wie is bij? Dat we even geen spoilers hebben. Oké, dus zei ze het in een andere volgorde. Want toen eindigde het met blue eyes. Ja. En dan de laatste vraag. Ja, dat hebben heel veel mensen hadden. Het was Castle Black. Ja. Castle Black. Now my watch has ended. Now my watch has ended. Had bijna niemand goed, maar ik begrijp jij wel. Gefeliciteerd. Goed geluisterd. Dan hadden we de laatste vraag. Ja, House Frey in het midden. Kijk eens aan. Mooi. Mogen wij een roffel? Mogen wij rook? Dames en heren, gaan roffelen. Nu gaan we bekendmaken. Ja. Wie er met z'n vieren naar de Ieren gaan. Wat was het beste team? Welk team had bijna alles goed? Welk team had bijna zoveel goed dat ze met het uitslagenbriefje ook de Night King zouden kunnen verslaan? Aasing Woudhuis gaat het bekendmaken. Hier komt het antwoord. En als je hebt gewonnen, kom dan bij de trap op naar voren. Nou, als Tyrion naar voren komt in het gekke filmpje, die outtake die je zag, dan begint de trial en uiteindelijk zegt hij, I demand a trial by combat, zoals je weet. Er was 1 team dat had 32 vragen goed. En dat team noemt zichzelf We Demand Trivia by Combat. Ja, hier zijn ze de winnaars! Hoera! Gefeliciteerd! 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 Ja, ga naar de dames toe. Ga naar de dames toe. Ja, hoera! Nou, dit is even het fotomoment. Dames, kom erbij. Schuif ertussen. Ja, en nee, niet naar achteren, jongens, naar voren juist. Hup. Mark, waar ben je? Ja, hier is hij naar voren. Jongens, naar voren. Hup. Niet naar achteren, naar voren. Helemaal op het randje van het podium. Mooi. Geef ze een applaus. De winnaars van de Game of Thrones Ipen Pub Quiz 2019. We Demand Trial by Trivia. Ze gaan met hun vieren naar de Ieren. Ik zou zeggen, ga even een staande ovatie voor dit team. En voor jullie zelf. Applaus voor jullie zelf. De winnaars. Geweldig. Nou, ja, dan wil ik wel even weten. Ja, wie van jullie vieren... Wie van jullie vieren is nou de grote expert? Deze twee. Zijn jullie, ik zie het, zijn jullie toevallig zusjes? Ja. Eén eigen tweeling. Eén eigen tweeling, dat geeft toch wel... Hebben jullie ook een soort telepathisch contact... dat jullie al elkaar maar met 1 seconde kunnen aankijken voor het goede antwoord? Ja. Ja. Uit jullie antwoorden bleek dat jullie gewoon super gedetailleerd alles wisten. Volgens mij de enige vraag die jullie fout hadden was Castle Black, de muziek. Zou dat kunnen? Wat is jouw geheim? Gewoon heel veel kijken, heel veel theorieën kijken, alles onderzoeken, alles lezen. Hoeveel tijd besteed jij ongeveer aan Game of Thrones in jouw leven? Veel te veel. Is dat voor jou net zo? Ja, helaas wel. Maar toch nu naar Ierland toe. Dit zijn jullie boyfriends? Oké, die gaan ook mee? Of, Denk het wel. Misschien. Oké, wat is jullie inbreng geweest vanavond, heren?
Denk meer morale support. En wat was jouw inbreng? Morale support, van alles en nog wat. Proberen te helpen met alles. Helemaal mooi. Nou, dames en heren, jullie zijn allemaal verslagen door deze tweeling. Applaus. Geweldig gedaan. Dank je wel. Nou, we hebben nog contact over de reis en wie er allemaal meegaan, et cetera. Jongens, ik zou zeggen, kijk ze nog even lief aan. Want misschien gaan ze wel met hele andere mensen. En nou, dit was Iepen Up voor deze woensdag. We gaan zo weer voetbal kijken. Blijf dus vooral hangen naar het voetbal kijken. Volgende week woensdag zijn we weer met het programma Had Karl Marx gelijk? Heel iets anders, maar ook heel interessant. Dan weer gewoon in het café. Amarens, bedankt. Asing, bedankt. Dames, bedankt. Nog even een applausje. Mensen van techniek, Wiebe en Wiebe de trommelaar. Nog veel plezier bij Ajax. Bedankt voor jullie komst en tot volgende keer.